Iets wat ik nog nooit heb gesnapt, is dat een vrouw niet weet wie de vader is van haar kind. Dat snap ik gewoon niet. Je bent met twee mensen naar bed gegaan en dan moet jij nu wachten totdat die kleine eruit komt om te kijken op wie hij of zij lijkt. Weet je hoe raar dat is? Als jij je kostbare geslachtsdeel niet als een tempel behandelt. Maar als een Surinaamse rommelkamer die iedereen heeft, waar iedereen gewoon zijn jas en zo gooit, wat verwacht je dat een man over je gaat denken? Nu is het gewoon zo dat zeven nieuwe Humbert leren kennen en Humbert denkt dat het zijn kind is. Dus nu, hij weet het niet eens, die kleine is nu al vier volgens mij. Even serieus, ik had je ey, dus ik zou drie bamboes gaan halen bij de tuincenter, ik zou jou zwepen. Echt, dat jij vier jaar lang mij in zo'n probleem hebt gezet. Maar ik zeg het je, dit, dit heeft geen nationaliteit, hè? want het was een Nederlandse dame. Maar ik heb vaak programma's gezien waar oma's vroeger niet eens weten van wie die kinderen zijn. Oma wil gewoon niet zeggen met wie ze allemaal naar bed is gegaan. En dan is het gewoon zo van: ja, het is van, het is van uh, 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 Jimmy. Gaan ze naar Jimmy met die programma? Jimmy is het niet. Ja, daar is het van Dennis. Dennis. Dennis is het ook niet. Ja, daar weet ik het niet. Broeder, als vrouw kan en mag dit echt niet. Je moet het gewoon weten. Weet het desnoods. Als die vader niet in de picture wilt zijn of is, niet erg. Het is niet erg. Het kan gebeuren. Maar weet wie hij is. Dat als die kleine bijvoorbeeld 30 is of zo, dat die weet van oké, okay, Humbert is mijn vader. Want zo'n dame, broeder. Nee, maar niet omdat je zogenaamd. Want altijd is het ja, ik was. Dronkene avond en toen hadden ze me meegenomen. Als ze je hadden meegenomen, dan weet, dan weet je al hoe goedkoop jij was. Dat vind ik. Jij was gewoon de euro-shopper in McDonald's en iedereen had de euro. Dus je was gewoon, we nemen jou. Dames, je bent veel te kostbaar om zo in een probleem te raken. Ik snap het gewoon echt niet. Als je zo goedkoop. Hey, nee, man, zo goedkoop kan je niet zijn. Je, je kan, dus jij wil gewoon die, het eten zijn die een zwerver neemt uit een prullenbak. Want we weten, we weten allebei niet wat we gaan vinden die dag. Zo, zo zien zo zie mannen jou. Ze nemen je gewoon mee omdat het kan. Nee man. Even serie, Zo Zo'n dag, ik, ik, ik ben gewoon weggelopen. Ze sprak nog tegen me, wat is er aan de hand? Ik zeg niks. Fijne dag verder. Beest.